We gaan nog een keer geschiedenis doen. We noemen het in 1983. De meeste van u worden nog in Ens geboren. Maar dat was de geboorte van de Limburgstalige popmuziek. Stond ook op Pinkpop samen met sterren wie Nena, Gary Moore, TC Matic, Doe maar. Ja, merendeel van jullie zijn er allemaal de oog om. Maar Bar is still going strong. Hier is het met begoos. Solliciteren! De perspectieven voor de toekomst weer 0,0. Al op zijn ambitionen in een diversitaire boog. Al was ze onderwijzer, bankwerk en psycholoog. Komen die jaren waarschijnlijk werkeloos. Toen moest solliciteren. Solliciteren. Op zijn aangeschreven. Op zijn aangeschreven. Op zijn aangeschreven. Dat schreef daar op niet. De dag begint met slapen tot een uur of 10. Toen kijk ze de gezet of dan het ergens banen zien. Dat vult vies tegen, schermstress op de dag. Er voelt zich beroerd, zinnen op de maag. Maar de mos solliciteren. Solliciteren. Op ze dan geschreven. Op ze dan geschreven. Op ze dan geschreven. Dan schreef maar op niet. Schoonzus moesten weer bij de sociale diensten in de zoveelste keer als ze weer depreerden. Zwart werk dus stiekem, af en toe. Mijn jonkie goed, want ook de controleur niet toe. Maar toen moest solliciteren, solliciteren. Op ze dan geschreven, op ze dan geschreven, op ze dan geschreven. Dat schreef hij op u. Zomerceremonie, begint ze vast te leven. Doe ik ze schoentjes niet ergens gaat te beleven. De geestland van de tent, een shawarma tent. Statie voor statie, de Janse baggerband. Solliciteren, solliciteren. Op ze dan geschreven, op ze dan geschreven. Op ze dan geschreven, op ze dan geschreven. Op ze dan geschreven, op ze dan geschreven, schreef daarop niet. Ik hoef niet zo te zien voor Alzheimer, dat terug hem nog koos herinneren, 1983.